Je moet wel op gaan vangen als foto's, hè? Ik hoop niet fout. Dat wil ik je eerlijk zeggen. De temperatuurmotor deed niet. Huh? Ik denk 24 graden. Ja, dat is overal. Ja, maar hij ging niet omhoog en omlaag. Niet te laag. Volgens mij werd de motor niet uit. Als het goed is, we kunnen daar terugkijken, maar... Maar anders als hij dat niet doet, dan weer iets Ik hoor die motor wordt wel draaien. Ja, daarom dacht ik misschien dat die een keer om aangesloten. Ja, kan zijn dat Ja, oké. ja, maar dan zou je met de andere kant Als hij het vindt, dan is het goed, hè? Ja, weet ik ook niet. Ja, maar dan kunnen we wel allemaal vinden. Ja, oké, ik dacht dat. Maar dat is een rondje de bal. Ik ben vet als je naar de meer vindt, hè, want dan is het sociaal goed. Ja, en dat is al je wel doen. Wat de... Pak hem iemand. Oeh. Toch gewoon nog net, hè.